Hij heet Ray en zij Margriet. Ja, ze komen uit Almere. En die waren nu aan de beurt bij Ik Vertrek, vrienden. Ja, ik kijk dan soms mee met Jut. Want Jut die vindt dat leuk. Ja, ze zei, ah, dan kijk nou een keertje mee. Nou goed, ik meekijken. Nou, en ik weet wel, door de verhalen en alles wat ik lees soms, dat mensen daar enorm om moeten lachen omdat ik vertrek. Ja. En dat gaat dan meestal over dat ze het slecht hebben voorbereid. Weet je wel, ze gaan daarheen en hebben of te weinig geld, of ze komen in een gebouw, dat ziet er helemaal niet uit. Of ze hebben geen goede afspraken gemaakt met de gemeente, met de burgemeester en weet ik veel, en krijgen geen vergunningen, enzovoort, enzovoort. Nou, weet je, één grote puinhoop is het meestal. En ik weet van mensen die dat programma hebben gemaakt, als jij het heel goed doet, kom je niet in aanmerking voor Ik Vertrek. Ja, dat snappen jullie en dat snap ik. Ja, oké. Goed, nou in ieder geval is het zo dat die Ray en die Margriet, die hadden allebei geen spectaculaire baan. Dat was duidelijk. Nee, hij was iets van facilitair manager, wat dat ook mogen zijn. En zij was directieassistente bij een beveiligingsbedrijf. Nou, hey, hoeveel spanning en sensatie wil je hebben in het leven? En zij gaan dus naar Frankrijk. Ja, met de hele handel. En ja, daar was ook weer van alles fout. Natuurlijk. Ja, weer niet goed voorbereid. En lopen van het ene gezeur in het andere gezeur. En moeten van ellende ook nog een baantje gaan nemen om het financieel een beetje rond te breien. En dat château wat ze gekocht hadden, nou ja, dat was natuurlijk een bouwval voor eerste klas. Nou, maar daar kun je natuurlijk allemaal verschrikkelijk om lachen. Ja, en dat doet dan iedereen ook, want dat vinden Nederlanders lollig. Die vinden dat leuk. En anderen weet je, ja. Maar vrienden, ik heb dan zoiets van, ze doen het toch maar. Ja, die Ray en die Margriet. Ze hadden ook kunnen zeggen, nou weet je wat we doen? We gaan daar maar gewoon lekker in Almere blijven. En dan gaan we vanzelf wel op weg naar de begrafenis. Dat hadden ze ook kunnen denken. Maar dat hebben ze niet gedacht. Nee, ze dachten toch van, woep, we gooien woep, dat stuur om. En daar heb ik dan toch, ja, respect voor. Ja. Het is natuurlijk veel makkelijker om te blijven wat je doet. Want er zijn een hele grote categorie mensen, en die kom ik ook al vaak tegen, en die zeggen dan tegen mij, weet je wat ik wel eens zou willen, Harry? Weet je wat ik, ja, naar dit of dat land gaan, of daar gaan wonen, of weet je, dat zou ik wel willen. Zeg, nou, wie houdt je tegen? Ga dan, doe het. Hup, ga naar Schiphol en ga weg. En klaar. En gewoon doen. En durven. Maar nee, dan komen ze allemaal met een oerwoud aan excuses. Komen ze dan. Ja. En het werk. En de vrienden, de kennissen. En kinderen. Altijd kinderen. Ja, en de kinderen. Maar dan hadden Ray en Margriet ook. Die hadden werkelijk 5 excuses om niet te gaan. 5 kinderen. En toch doen. En gewoon gaan. Gewoon zeggen, hup, baan opzeggen, huis verkopen, auto pakken en op naar Frankrijk. Ja. En dat, ja, vrienden, dat is wel de spirit. Ja, als je iets wil maken van het leven en je bent niet tevreden met hoe het gaat en je denkt, en nou gaan we het heel anders doen, dan zijn zij daar toch wel een voorbeeld van. Goed gedaan, hoor.